De eerste tip, ga niet luider spreken, maar ga meer articuleren. Ga bijvoorbeeld niet 3 bier alsjeblieft, maar 3 bier alsjeblieft. Wanneer je meer articuleert, gaat de druk hier vanaf en komt de activiteit naar voren. Tip 2. Wanneer je dan toch wat luider gaat spreken, blijf vooral laag. Een lage toonhoogte. Vaak willen we 3 bier alsjeblieft, komt er een druk op de keel. Neem juist een lagere toonhoogte voor wat meer ontspanning. 3 bier alsjeblieft. Tip 3. Gebruik oordoppen. Je zal denken, met oordoppen ga je toch juist luider spreken, harder? Dit is eigenlijk niet zo. Ze filteren het geluid, waardoor je beter kan richten op iemand anders' stem, waardoor je minder luid terug gaat spreken. Tip 4. Playbacken. Met die carnavalsnummers wil je natuurlijk heel graag meezingen en meelallen. Heel leuk, maar ook heel intensief voor je keel. Tussen het meezingen kan je juist even gaan playbacken om je stem even wat rust te geven. Niemand zal het verschil merken, maar je bespaart wel je stem. Als laatste tip, hydratatie. Tussen alle biertjes kan je het best even wat water drinken om je stembanden te sparen. In je keel zit veel slijm en je stembanden zijn slijmvliezen die dus echt veel vocht nodig hebben. Drink dus voldoende water om zo min mogelijk last te krijgen van je keel en je stem te sparen. Dus het smeren van de keel, dat extra borreltje, werkt eigenlijk op lange termijn averechts. Helaas.